In de Oostvaardersplassen laat ze de natuur zoveel mogelijk zijn gang gaan. En zo is er in de loop der tijd een nieuwe wildernis ontstaan. De machtige zeearend, die broedt hier ook weer sinds een jaartje of 12. Ja, dat klopt. Als je heel goed kijkt, bij die drie bomen, daar zit een nest van de zeearend. En ja, sinds de middeleeuwen broeden ze eigenlijk niet meer in Nederland. Dus we zijn best wel blij dat ze 12 jaar geleden weer hier zijn gaan broeden. Ja, ik zie daar in de verte wel een nest, alleen ik zie geen jongen. Ja, dat is een beetje een verdrietig verhaal. Tijdens een storm een paar weken terug is het nest scheef gewaaid. Er zijn de jongen eruit gevallen en die zijn doodgegaan. Meen je niet? Ja, ook dat is natuur. Wel zielig. Ja. Maar hoe was dat de vorige jaren? Ja, eigenlijk elk jaar hebben de zeearend hier een nest gehad met één of meer jongen. En de vader en de moeder die zorgen alle twee voor de jongen. Dus ze vliegen hier over het moeras om eten te zoeken. Bijvoorbeeld kikkers of muizen of nou ja, wat ze ook maar kunnen vinden, jonge ganzen.